Hans, van harte welkom. Dankjewel. Leuk dat je er weer bent. Ja, 5 jaar. Vliegen voorbij, of niet? het is voorbij gevlogen. Toen jij me belde en zei dus alweer 5 jaar verder, kon ik het bijna niet geloven. Maar het zal kloppen. Ik had uiteraard dit interview voorbereid een beetje en ook alle andere interviews. Maar ja, ik schrok er zelf ook wel een beetje van. Zo'n 5 jaar. Dan kun je niet bang zijn, maar zoiets van, het gaat wel heel snel. Of heb je dan niet het gevoel dat de tijd zo snel gaat? Ja, nee, dat klopt. Dus inderdaad, vliegt de tijd vliegt voorbij. En dan is het goed om af en toe even terug te blikken. En heb je me bedankt daarvoor, dus, om dat te kunnen doen zo samen. Doe je dat zelf ook wel eens in het dagelijks leven, zakelijk of privé? Dat je even een moment neemt, of met directie of met medegenoten van even... Of altijd maar door? Het is vooral op de vooruitblik vaak. Hè. Dus inderdaad dat je weer bezig bent van wat is volgend jaar inderdaad. Maar je kijkt zelden terug. Ja, dat doe je bijna nooit eigenlijk. Nee? Ook niet om van te leren van, afgelopen jaar gezien hadden we dit beter anders gedaan, dus dat gaan we in de toekomst. Ja, dus kijk, evalueren wel, maar dan is het vaak op de details en noem maar op. Maar als je dan op de grote lijn doe je dat zelden eigenlijk. Viel me op. Als ik inderdaad in de voorbereiding op dit gesprek dacht ik van, moeten we misschien eens gaan doen. Ja. Hoe gaat het met SoBox? Hoe gaat het met jullie? Ja, het gaat eigenlijk heel erg goed. Waren het 5 goede jaren? Ja, het waren 5 hele goede jaren, maar ook heel bijzondere jaren. Ik had eigenlijk voorgenomen niet te benoemen, maar nu doe ik het al in de derde zin. We hebben natuurlijk corona gehad. Maar ondanks dat moet ik zeggen dat we als bedrijf heel goed de doorontwikkeling hebben gemaakt. Dus ja, daar mogen we heel trots op zijn. Het was een pittige tijd denk ik ook voor jullie, hè? Toch ook veel op evenementen gericht. Ja, dat kon allemaal niet. Nee, wat gebeurde is inderdaad. Hè, dus wij hebben heel veel evenementen, finale shows van challenges. En daar ben je op ingericht. En op een gegeven moment konden de events natuurlijk niet doorgaan. En dat is natuurlijk dan toch wel even schrikken. Ja. En wat we wel vanaf dag 1 hebben gedaan, is natuurlijk gekeken van wat kun je wel online doen. Ja. En het grote voordeel daarvan is dat je uiteindelijk werd gedwongen om op een andere manier te werken, die je normaal waarschijnlijk nooit had gedaan. En die ook wel daardoor iets schaalbaarder is. Want je ging het eigenlijk zo ontwikkelen dat je zelf niet meer op locatie kon zijn, dat mensen op afstand met elkaar dingen aan het doen waren. Dus dat heeft ons denk ik uiteindelijk heel veel gebracht, ja. Maar voor die tijd of nu ook nog? Want jullie gaan nu toch weer volop terug naar fysiek. Of zijn er toch nog wel elementen die zijn blijven hangen? Er is wel echt bij ons een hele grote shift. Wat je ziet is, voor corona had ik nog nooit een klant aangesloten zonder dat ik daar fysiek op bezoek was geweest. En eigenlijk nu is het juist helemaal de andere kant op, dat bijna alle gesprekken met bedrijven gaan online. Zo. Dus dat is wel echt een verandering. Het is nu meer een uitzondering als een bedrijf een keer zegt van kom langs om uit te leggen wat jullie doen. Ja. Omdat je merkt dat ook die bedrijven heel erg ingesteld zijn van, zeker als er reistijd in het spel is, van laten we het maar op afstand doen. Maar uiteindelijk, wat jullie einddoel is bij de meeste projecten van jullie, is die connectie leggen tussen de student / potentiële arbeidspersoon en het bedrijfsleven / overheden. Uiteindelijk gebeurt dat nog toch het meeste fysiek dan nog? Of, we zijn, het is nu hybride, dus we hebben bepaalde events, bijvoorbeeld, wij noemen dat een kick-off event, voor een eigen initiële kennismaking, die doen we vaak online. Om een eerste klik te kijken. En wat we vervolgens doen als we de verdieping ingaan, of we willen eigenlijk echt een speed-date event waarbij je met meerdere mensen gaat spreken, dat proberen we wel echt fysiek te doen. Want wat je dan ziet is dat toch dat die dynamiek veel geschikter is, de fysieke bijeenkomst, dan dat je dat soort dingen online gaat doen. Omdat je natuurlijk echt real life ziet waar iemand mee bezig is en je wordt geïnspireerd door een omgeving, maar je denkt ook van die persoon zou eigenlijk even met die moeten spreken en dat heb je niet in die online setting. Hetzelfde geldt bij die finale events die we organiseren. Dat zijn echt weer traditioneel grote events, veel bezoekers. Waarbij we inderdaad precies wat je zegt, onze missie, het verbinden van studenten, organisaties, het onderwijs om bij elkaar te komen, om veel meer met elkaar samen op te trekken. Ja, en dat doe je liefst ook fysiek, zeker. Ja. Dus de kans dat dat binnen nu en 5 jaar fysiek helemaal wegvalt en 100% online,
dat schat je niet zo groot in op korte termijn? Nee, absoluut niet. Nee. Bij die projecten, waarbij we wel ook een variant hebben ontwikkeld die eigenlijk volledig online kan plaatsvinden. Voor bepaalde, wij noemen dat company challenges, dat is eigenlijk een vraagstuk van een bedrijf. Daar kunnen dan studenten van verschillende opleidingen aan werken. En daar hebben we er wel bewust voor gekozen dat als een bedrijf ook zegt, ik vind het prima als de studenten daar vanuit huis aan werken, ze hoeven niet per se hier te komen, dan kan dat. We bieden daardoor namelijk ook studenten die normaal niet die kans zouden krijgen, om ik noem maar wat, een challenge mee te doen bij ASML, omdat ze te ver moeten reizen, die kunnen dat nu wel. Dus je biedt de student ook een extra kans om toch mee te kunnen doen. Okay. Ja. De student, is die veranderd de afgelopen 5 jaar? Iedereen heeft het maar over de jeugd en het is moeilijker en ze willen minder en corona heeft, lees je soms in de krant, geen goede impact gehad op de jeugd. Ja. Wat merken jullie daarvan, het verschil tussen 5 jaar geleden en nu? Ik denk dat dat heel erg meevalt. Als ik kijk naar de jongeren en de jeugd, die zijn nog altijd even ambitieus. Die zijn veel meer sociaal betrokken, maatschappelijk betrokken dan een aantal jaar geleden. We zien dat echt terug. Hè? Dus vroeger bij de competities, bijvoorbeeld ondernemerschapscompetities, dan was de standaard pitch. Dit is het probleem, dit is mijn oplossing en dit is mijn verdienmodel. En wat je nu veel meer ziet is dat ze zeggen van dit is mijn idee, maar dat is een oplossing voor dit maatschappelijke probleem. Okay. En dat daar dan ook geld aan wordt verdiend, dat is eigenlijk bijna een bijzaak aan het worden. Dat zie je overigens ook terug in de keuze voor werkgevers. Dus de student is heel erg bezig, maar wat doet dat bedrijf? En welke impact heeft dat bedrijf? En dat is in mijn beleving misschien wel de belangrijkste factor waar studenten op dit moment hun keuze op bepalen in de arbeidsmarkt. Dus veel, nog meer dan op arbeidsvoorwaarden. Okay. Ja. Dus bedrijven, en zeker grote bedrijven die veel medewerkers nodig hebben, die daar niet mee bezig zijn of niet op inspelen, dan stoot je een groot gedeelte van de studenten af eigenlijk. Zeg. Ja, absoluut. Ik denk echt, je ziet natuurlijk ook dat de bedrijven ook daar steeds meer mee bezig zijn. Hè? Dus ze werken aan de Sustainable Development Goals en duurzaamheid en noem maar allemaal op. Maar het is ook bijna essentieel. Dus, meer dan onze generatie dat had. Ik denk inderdaad dat onze generatie meer keek van hoe zijn de arbeidsvoorwaarden en daarop baseerde. En nu zie je dat het ze niet meer zoveel uitmaakt van dat soort zaken, maar echt dat ze intrinsiek kiezen voor een bedrijf waarvoor ze willen werken. Okay. En dat is toch een shift. Misschien ook toch ook wel prettig voor wetende dat men daar meer de nadruk op legt voor de toekomst van de aardbol dan, blijkbaar. Men beseft toch dat we daar ook aandacht op moeten leggen. Ja, ik denk echt dat je ziet dat, waar eerst het echt een containerbegrip was van duurzaamheid en zo, zie je nu dat toch wel iedereen het idee heeft van jongens, we moeten nu wel echt wat gaan veranderen en iedereen moet meedoen. En dat besef zie je in mijn beleving een enorme stroomversnelling komen. Ja. En je ziet ook dat alle partijen eigenlijk, de een wat sneller dan de ander, maar iedereen maakt die stap om gewoon te denken van wat kan ik naast dat ik mijn bedrijf aan het voeren ben, wat kan ik bijdragen aan de maatschappij en op welke manier dan ook. Ben je tevreden waar je bedrijf nu staat, anno 2023? Of zeg je nee, ik had eigenlijk liever net 2 stappen verder willen staan? Of door corona hebben we een achterstand opgelopen? Of zeg je nee? Ik denk overal ben ik zeer zeker heel tevreden. Als ik kijk, we hebben gewoon een hartstikke mooi team. We hebben nu ongeveer 45 collega's. Dus dat is een heel verschil met 5 jaar geleden. Hoeveel had je er toen? Ik weet het niet precies, maar ik denk een 15 ongeveer. Zo. Dus driedubbeld. Ja, en we hebben gewoon een hartstikke leuk, een mooi en een goed team. En dat alleen al mag je gewoon, denk ik, heel trots op zijn als ondernemer. Wat je ziet verder is, we hebben wel onze missie aangescherpt en dat we echt hebben gezegd, we willen de verbinder zijn tussen student, onderwijs en het bedrijfsleven om samen impact te maken. Waar we het over hadden. We willen daar gewoon steeds meer impact op hebben. En onze rol daarin is eigenlijk de makelaarsrol, om maar steeds die partijen bij elkaar te brengen. En daar ben ik trots op als dat lukt. En ik denk dat we daar goed bezig zijn. Ben je zelf, of als Soapbox zijnde, ook op andere dingen gaan focussen? Merk je dat je zelf nu andere dingen belangrijk vindt die je 5 jaar geleden misschien minder belangrijk vond? Of
Ja, zeker. Kijk, wat je zag eigenlijk, wij deden heel veel projecten waarbij het vooral draaide om de innovatie die de student zelf op zijn zolderkamer bedacht. Zeg maar, het is het beste idee van Nederland en dat doen we nog steeds. Omdat daar natuurlijk het geniale idee tussen kan zitten. Ja. Maar wat we eigenlijk hebben gezien de afgelopen jaren is dat steeds meer bedrijven zeiden van, goh, wij hebben een bepaalde challenge, echt een concreet vraagstuk liggen. Waarom kunnen daar nou niet gewoon die studenten aan werken? Ja. Ja, en toen dachten wij van, ja, dat is eigenlijk ook wel heel logisch. Hè? En je hebt hier zelfs in Maastricht staat bekend om het probleemgestuurd onderwijs vroeger. Hè? Maar dan werkt je aan een casus van Philips, bij wijze van 1960. En wat we nu doen, is dat die studenten, die werken gewoon echt aan de challenges van vandaag, van echte bedrijven. En het is geen flauwekul, maar het is gewoon een echt daadwerkelijke challenge. En als zij iets goeds bedenken, gaat dat bedrijf er ook echt mee aan de slag. Het heeft meteen toegevoegde waarde dan ook. Hè? Je voelt je als student ook serieus genomen. Dan. Juist, ja. En dan is het natuurlijk een hele mooie manier omdat je, kijk, op een traditionele banenmarkt, dan praat je met een recruiter die je vertelt over hoe leuk een bedrijf is, maar echt het bedrijf leren kennen gebeurt daar niet. Nee. Terwijl als jij eigenlijk binnen dat bedrijf aan een challenge gaat werken, nou, dan leer je je toekomstige collega's kennen, je leert de sfeer kennen, je leert het bedrijf kennen. Ja. En dan kun je, dat is onze gedachte daarbij, dan kun je veel beter een keuze maken van waar wil ik werken als student. Dus, we zijn 5 jaar verder. Als ik goed reken, je wordt volgend jaar 40 of het jaar nadien? Daarna. Je hebt nog even. Toen heette de reeks Xavier ontmoet jonge ondernemers. Vind je op deze, hoe voel je je? Voel je jezelf, misschien een rare vraag, maar voel je je nog een jonge ondernemer of heb je zoiets, nou ik ben nu wel een gevestigde ondernemer en... Nee, nou laat ik zo zeggen, dan zou ik mezelf misschien wat te serieus leven. Dus ik denk dat ik altijd wel het jeugdige heb. Alleen wat je natuurlijk wel merkt is bij ons, we hebben een heel jong team, allemaal starters. Ja. Dan merk je op een gegeven moment natuurlijk wel dat je op de vrijdagmiddagborrel af en toe moet afhaken. Ja. Dus nee, ik ben ook niet meer de jongste. Nee. Dus, schakelt het, inderdaad zoals je zegt, eerst was je eigenlijk even oud als je medewerkers, dan ben je 5 jaar ouder, nu ben je dan waarschijnlijk vaak 10, 15 jaar ouder. Ja. Maakt het dat moeilijker of maakt het net sommige dingen ook makkelijker, omdat je toch natuurlijke autoriteit krijgt, los dat je steeds moet zeggen ik ben de baas, maar je hebt de ervaring of... Maakt het te makkelijker of moeilijker eigenlijk in zo'n bedrijf als jullie, waar met heel veel jonge mensen? Kijk, ik denk wat de uitdaging is. Kijk, je moet natuurlijk niet als oude man denken dat je verstand hebt van wat de jongeren doen. Dus wat ik altijd heel belangrijk vind, is dat juist de jonge collega's binnen Sobox, dat die komen met de vernieuwing en de ideeën en jongens, waar moeten we heen? Want zij weten, zij zijn de doelgroep, dus zij moeten met de ideeën komen. En eigenlijk heb ik daarnaar te luisteren, zo simpel is het. Want andersom kan bijna niet. En eigenlijk gewoon te zorgen en te faciliteren dat zij hun ideeën goed kunnen uitrollen en kunnen... Precies, dus je probeert natuurlijk zoveel mogelijk vrijheid te geven aan iedereen, dat ze op hun manier kunnen het doen. En eigenlijk zeg ik vaak van mocht je vragen hebben, dan kom maar ik probeer me zoveel mogelijk er niet mee te bemoeien, wat soms heel lastig is natuurlijk, maar ik denk dat dat de manier is om te zorgen dat je continu relevant blijft richting de jongeren. Ja. We gaan eens even een paar fragmenten erbij halen van 5 jaar. Ik bedoel, het zijn je eigen uitspraken, maar we gaan gewoon eens kijken welke dat ook alweer waren. Nou, dat zou een stukje ambitie zijn. We zijn nu toevallig in gesprek met de RWTH Aken. Dat is een grote technische universiteit net over de grens, om het concept van die technische innovatiewedstrijden ook daar te gaan organiseren. Okay. Dus dat zou heel mooi zijn, want uiteraard is dat een hele mooie kans. Ja. En is het ergens gek dat heel veel mensen gaan shoppen in de outlet in Maasmechelen en Aken en noem maar op. Maar werken over de grenzen gebeurt, vind ik, nog heel beperkt. En dat is eigenlijk jammer, denk ik, voor Limburg, waar we toch op een hele mooie plek zitten. Ja. Vlakbij een aantal hele grote steden. En dat is dan niet Eindhoven, maar dat is dan toevallig Aken of Hasselt of Luik. Ja, daar zijn natuurlijk ook mogelijkheden. Het buitenland, hoe staat het daarmee? Het buitenland?
Sommige dingen zijn gelukt, andere niet. De RWTH ja, die is nog niet gelukt. Wel nog steeds zeker een ambitie. Ja. Eigenlijk het University Challenge format, dat is in Nederland gegroeid naar 7 universiteiten. Ik denk dat we 5 jaar geleden op 3 zaten. Okay. Dus we hebben ook Maastricht als universiteit nu, waar we ook wel heel trots op zijn. Toch echt onze hometown uiteraard. En we hebben 1 format, dat is de SDG Challenge, rondom de Sustainable Development Goals. En eigenlijk daarbij gaan studenten voor een bedrijf nadenken hoe dat bedrijf kan bijdragen aan de SDG's. En dat zijn we gestart in Nederland. En daar hebben we nu concreet dat ook in andere landen SDG Challenges worden georganiseerd. Okay. We hebben eind juli een project in Portugal daarmee. Dus eigenlijk heel erg leuk is dat eigenlijk iemand benadert ons en zegt van goh, ik heb de SDG Challenge gezien en het lijkt mij mooi om dat hier in Portugal te gaan doen. Dan hebben wij een heel andere rol. Hè? Dus wij leveren dan de online tooling, het format noem ik het maar even. Maar de echte uitvoering ligt dan bij een andere partij in Portugal. Okay. Hetzelfde is gebeurd met de Nederlandse ambassade in Miami. Die zei van, goh, het lijkt ons mooi dat we die Nederlandse bedrijven die hier actief zijn ook eens gaan uitdagen van jongens, ga eens wat aan die SDG's doen. Ja. Dus daar hebben we nu ook dat wij leverancier zijn van het format en de tooling, maar dat een ander het gaat uitrollen. Dus ja, wel heel spannend ook hoe dat zich gaat ontwikkelen. Maar op zich, die ambitie is er dus nog wel altijd. Hè? Maar eerst is de groei in Nederland gekomen, maar het zou... Ja, en we hebben natuurlijk, we hebben dus in Maastricht een kantoor en in Amsterdam. Ja. We hebben ook een kantoor in Kaapstad. Ja. Dat is puur per toeval ontstaan, dat was geen strategische keuze, maar omdat een collega van ons, zijn vrouw ging werken daar in het ziekenhuis en de grote schuur. En Ruben die ging mee als echtgenoot. En daar hebben we nu ook een weliswaar wat kleiner kantoortje met 5 collega's. En die zijn alleen maar bezig met duurzaamheidsprojecten en eigenlijk met name gericht op het plastic probleem. Dus we hebben daar een programma heet Captain Fun Plastic. Om eigenlijk kinderen op te leiden van hoe moet je nou met plastic omgaan, zodat dat niet allemaal in de oceaan belandt. Mooi. Want ik zeg wel eens, we hebben Boyan Slot, die haalt het uit de oceaan, maar eigenlijk is dat natuurlijk best wel gek, want je moet zorgen dat het er niet in komt. Dus door gedragsverandering bij kinderen willen wij de kraan dichtdraaien. Dat is ook wel een mooi voorbeeld van hoe jullie zelf als Soapbox bezig zijn met sustainability. Ja, exact. Dat is ook absoluut iets waar we geen winstoogmerk hebben. We vinden het gewoon belangrijk om te doen. Het is ook een Afrikaanse stichting nu geworden, omdat we gewoon denken van we willen in die zin wat terug doen. We zijn er wel heel transparant en het moet wel kostendekkend zijn, maar dat... hoeft geen winst te maken. Nee. Eens kijken, fragmentje nummer 2. Wat waren 1 of 2, ik wil niet zeggen moeilijke momenten, maar wel de beslissingen die je als ondernemer vooral hebt moeten nemen, waar je toch wel 1 of 2 nachten van hebt wakker gelegen? Wat was zo'n moment bijvoorbeeld? Goeie vraag. Kijk, ik denk dat de valkuil van iemand als ik ben al heel enthousiast, ik zie overal mogelijkheden, dus bij wijze van spreken als ik hier een week zou werken op het château zou ik ook allemaal ideeën krijgen. En op een gegeven moment ben je dan heel veel dingen aan het doen. Om je een beeld te geven, ik heb naast Soapbox ook een webwinkel opgestart met hulpmiddelen voor senioren. Iets compleet anders. En in het begin deden we echt, alles echt zelf. En het was heel lastig voor mij op enig moment te zeggen, jongens, bepaalde dingen moet je ook gewoon niet zelf willen doen. En die keuze is moeilijk, omdat je dan natuurlijk, andere mensen gaan dan verder met iets waar je natuurlijk zelf een heel duidelijk beeld over hebt. Maar die mensen hebben daar hun eigen beeld over aan terecht. Maar dat is lastig. We hebben het net al inderdaad kort over gehad, maar is het makkelijker geworden om tegen dingen nee te zeggen? Zoals je zegt, ik zou liefst meteen al dingen veranderen, noem maar op. Maar is dat nu makkelijker of borrelt dat nog altijd op om meteen 100 dingen en ideeën op te pakken? Ik denk wel, ik heb me wel beseft dat als je iets goed wil doen, dat dat echt alleen maar werkt als je focus hebt. Dus in die zin zijn we wel echt kritischer geworden op wat voor type projecten willen we wel en willen we niet doen. Ze moeten echt passen binnen het grotere plaatje. Wat wel zo is dat wij zien natuurlijk dat die student uiteindelijk, het is heel belangrijk dat we impact maken ook voor die student.
En dat die student enorm problemen heeft om echt een goede keuze te maken van waar wil ik nou gaan werken als ik dadelijk klaar ben met studeren. Nou, en daar willen wij wel echt een nieuwe rol in pakken. Dus in die zin wel weer iets toch weer innovatiefs. Eigenlijk waar we mee bezig zijn is dat we een soort spelersmakelaar worden voor de student. Maar we gaan de student eigenlijk centraal stellen. Dus die kan aangeven waar die wil werken, bij wat voor type bedrijf, wat hij belangrijk vindt. Die mag eigenlijk gewoon zijn top 10 bedrijven waar hij of zij denkt van nou dat zou ik fantastisch vinden om daar te werken. En wat we dan eigenlijk, dus echt een product dat we nu gaan lanceren, dan willen we het eigenlijk gaan omdraaien. Dus dat we niet traditioneel kijken van is er een vacature. Maar dat we bijvoorbeeld zeggen tegen Chapeau van goh, we hebben hier iemand die heeft uit alle bedrijven in het land, heeft hij besloten dat hij graag bij Chapeau wil werken. Ja. Ik denk dat je dan op een heel andere manier binnenkomt. En dat je dan echt een intrinsiek gemotiveerd persoon, en we willen bijna zeggen van, als er geen baan is, dan creëer er maar één. Want wat wil je nu nog meer dan dat je iemand hebt die uit alle mogelijkheden voor jou kiest. Ja. En zeker dat in deze tijden dat er sowieso al een tekort is. Absoluut. Ja. Goed, dus dat is wel een bewuste keuze en waardoor je tegen andere dingen nee zegt om dat dan goed uit te voeren. Juist, ja. Precies. Ja. Laatste fragmentje. Ja, je hebt veel gezegd de vorige keer, dus volgend jaar 10 jaar, opdracht, de economie draait goed. Zijn er toch bepaalde zaken of één ding waar je zorgen over maakt, dat is een groot woord, maar dat je denkt in jouw sector, dus niet zozeer in jouw bedrijf, maar in de sector in het algemeen, dat moeten we de komende jaren goed in de gaten houden of dat kan wel eens roet in het eten gooien. Ik denk dat het algemeen is voor heel Limburg dat je moet zorgen dat jongeren hier willen werken, willen wonen. En dat is heel belangrijk, want je ziet dat veel bedrijven nu al problemen hebben om goede mensen te vinden. En dat goede mensen, dat zijn niet altijd de WO-studenten, maar juist ook de handen en de timmerman en de lassers, et cetera. En ik denk echt wel dat we als Limburg, en dat heeft de overheid, maar daar hebben ook de opleidingen en daar hebben ook de bedrijven een belangrijke rol in, dat we echt iets meer ons best mogen doen om de jeugd hier te houden. Doen we als Limburg ons best? Hebben we ons best gedaan de afgelopen jaren om de mensen hier te houden en van goed werk en interessant werk te voorzien? Ik denk het wel. Ik denk dat daar zeker stappen gezet zijn. Ik vind dat bedrijven meer zich bewust zijn van het probleem. Het was altijd van er komt iets aan. Ik denk dat het er nu is. Je merkt echt dat bedrijven zeggen van we kunnen projecten niet draaien, want we hebben de mensen niet. Dat ze ook steeds meer bereid zijn om tijd, geld, energie te steken om het contact met die student te zoeken. Dus je investeert in jongeren die nog niet misschien morgen kunnen beginnen. Maar het is wel heel belangrijk, want daardoor laat je je zien aan de student, zodat hij ook een overweging neemt om überhaupt bij je te komen werken. Ja. En ik denk wel dat je ziet dat toch wel dat de bedrijven daar meer mee bezig zijn. Maar ik denk wel dat we de uitdaging nog steeds hebben om ook echt zeer aantrekkelijke grotere werkgevers bijvoorbeeld, om die te laten landen hier. Ze vertrekken net eerder de afgelopen jaren mee, hè? Ja, je ziet natuurlijk aan de ene kant dat er een paar vertrekken, maar je ziet toch ook wel dat bijvoorbeeld een Link & Co, maar ook een Molly, in ieder geval een deel van hun bedrijf hier vestigen. Ik denk dat dat een groot compliment is voor Limburg dat gebeurt. Alleen de uitdaging zou zijn of ze ook een keer zo'n club een hoofdkantoor hier zou vestigen. Dat is natuurlijk nog weer een volgende stap. Maar het feit dat ze Limburg overwegen is natuurlijk supermooi. Supermooi. Tot slot, waar staan we dan over 5 jaar met SoBox? Ik weet niet of er nu een serie dan komt, maar in ieder geval, ik noem het maar even de studentenmakelaar. Dat is nu initiatief, zeg maar, om de studenten te koppelen aan het bedrijfsleven. Dus ik neem aan, dat is iets wat je over 5 jaar, dat goed op de markt staat? Ja, kijk, ik denk het allerbelangrijkste is dat ik over 5 jaar samen met Luc, waar ik het bedrijf mee run, dat we dat nog altijd vol plezier doen en dat we die impact blijven maken. Kijk, ik denk dat we inderdaad, als ik nu een voorspelling moet doen, dat er een aantal van onze formats waarschijnlijk veel groter zijn. Ik denk met name die SDG Challenge. Andere misschien wat kleiner. Ik verwacht heel veel van company challenges, die doen we al veel. Ik denk dat dat meer wordt. En inderdaad hoop ik dat we dan heel veel studenten aan hun droombaan hebben geholpen.
En dat zal, we gaan klein beginnen, maar wie weet waar het eindigt. Ja. Dan komen we je over 5 jaar opzoeken bij een SDG Challenge in Miami. Nou, je bent van harte welkom, Xavier. Veel succes. Dankjewel.